Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor muziek, passie voor het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. En daarom is uitgenodigd en gekomen Rinus Meesen, directeur van het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Rinus, ik ben ontzettend blij dat je er bent. Ik ook, Jan. Oké, nou prima, hier in het Ledertheater. Vorig jaar ben je ook in de studio geweest, in 2020. En toen heb je dus gezegd, ik zeg alles onder voorbehoud. En vertel even je ervaringen van 2020. Dat viel niet tegen. Oh. Het was natuurlijk allemaal onder voorbehoud. En met geregelde momenten dan denk je, wat is wijsheid? Wanneer gaat het door? De onzekerheid, uit welke hoek waait nu de wind en de beperkingen. Maar van de 11 concerten die we toen hadden, zijn er toch 7 door kunnen gaan. Oh. En dat is een hoge score. Heel goed. Dus we zijn een heel eind gekomen. In vergelijking met velen die dus stopten uit voorzorg, waren wij van het festival zo positief gestemd om te zeggen, we kijken hoe ver we komen. En dat we niet hangen aan die eerste boom, zoals ik wel eens zeg. Maar als je dan toch hangt, dat je in eentje verder hangt. En dan kijkt er van, lukt door et emergo, om het zo maar te stellen. Pas bij Zeeland. Ja. Nou, de mensen die kunnen natuurlijk op jullie website kijken welke doorgegaan zijn. Maar er zijn er 4 dan waarschijnlijk niet doorgegaan. Zei je, welke zijn dat? Jan Loning bijvoorbeeld? Die is wel doorgegaan, Oh. alleen het kreeg een andere wending. Ik had het concert opgedragen aan burgemeester Jan Loning. Ja. Die dus op 23 april van dit jaar afscheid genomen heeft uit functie. En dat paste nou zo, want Terneuzen was gastgemeente vorig jaar. Ieder jaar is er een van de 3 gemeenten gastgemeenten. Dit jaar is dat de gemeente Sluis, vorig jaar was gemeente Terneuzen. En wat kwam er dan nog mooier uit dan een concert op te dragen aan meneer Loning. Ah, mooi. En dat hebben we gedaan. Alleen meneer Loning was zo slim, als voorzitter van de veiligheidsregio, die draaide alle situaties om. Hij ging alle franje eraf halen om te zeggen, kijk, geen receptie, geen uitbundigheid en dergelijke. Ja. En dat is nog mooi opgelost. Ja, en in Veren is dat doorgegaan? Veren op 20 september, ik weet het uit mijn hoofd vorig jaar. Ja, dat is mooi doorgegaan. Dat was Frascati en het ballet van Petrella Lyon. Ja. Balletschool uit Axel. En dat was een hele mooie uitvoering. Met 24 strijkers, prachtige muziek, prachtig decor, die grote kerk in Veren. En dat was voor de eerste keer in de geschiedenis van het Festival van Zeeuws-Vlaanderen dat we de Schelde overgingen. Oh ja. Kijk, als we zeggen het Festival van Zeeuws-Vlaanderen en als we pretenderen, zijn een groot festival in Zeeland, waar we toe behoren, aan de eredivisie om het zo maar te zeggen, dan moeten er geen barrières zijn. Oh ja. Er zijn natuurlijk anderen die denken er wel eens anders over, dan moet de naam veranderen of de statuten bij wijze van spreken. Maar dat was een succes. En zijn we ook nog naar Vlaanderen geweest? Nee, naar Vlaanderen zijn we nog niet geweest. Had je wel iets... Nee, we hebben veel contact met Vlaanderen. Oh ja, dat was het. En natuurlijk, als je kijkt naar Zeeuws-Vlaanderen, hebben wij natuurlijk veel potentiële bezoekers in de periferie met ons landje dat is apart. Het, ja. Dus we flyeren, we maken reclame, we zoeken natuurlijk verbinding en grensoverschrijdendheid. Ja, kijk, die grens... dat is geen streep, dat is een behoorlijke stippenlijn. Dus daar moeten we maar allemaal doorheen en over en weer. Ja. En dan is dat een rijk gebied om te wonen en te werken en cultuur. Ja. Nou, je hebt al gezegd, het is in de gemeente Sluis. Ja. Dus de aftrap die zal waarschijnlijk ook eerst in de gemeente Sluis zijn, klopt dat? In de Aardenburg in dit geval. Oh, ja. In de Sint-Baafskerk in Aardenburg. En welke datum is dat? 1 oktober. Ah, ja. Het festivalperiode dit jaar, de 33e editie, is van 1 tot en met 20 oktober. En hoe lang ben jij al directeur nou? Mijn 17e editie, ja. Oh, dan ben je al over de helft. Ik ben over de helft, ja, inderdaad. Ja. Oké, je hebt ook altijd een mooi thema. Wat is het thema van dit jaar? Dit jaar is het thema vleugels. Ja, en wat hoort er bij die vleugels? Ja, dat je die uit kan slaan en dat je de vrijheid weer terugkrijgt, om je weer vrij te bewegen. Het is natuurlijk een beetje geënt op de beperkingen door corona en alle limitaties en preventies. En dan vlinder, en daar heb ik een mooi beeld bij, een indigo-blauwe vlinder op een vioolsnaren. Ja. En dat wordt dan het beeldvanger van dit jaar. Oké, maar even, vorig jaar was er ook nog een keer een hele mooie opname en die hebben we ter beschikking gekregen. Zullen we daar even naar gaan kijken? Dat is goed. Oké. Ja.
klassiek meets electro. Ja. Vertel, welke... Nou, dat vond ik vorig jaar een van de... Ja, ik hou nog wel van, rebellie is het woord niet direct, maar toch een beetje diversiteit en een breder gaan in de publieke belangstelling, breder in het publiek. En ik dacht, Strings in the House, dus electronic meets classic. En dat is met het Altaneers Ensemble, het was in het Scheldetheater destijds. En ik heb daar heel veel positieve reacties over gehoord. Mensen die dus eigenlijk vaak op barok concerten komen, die zeggen nou, fantastisch. Ja. Dat is weer wat anders. Wat dacht jij, die moet je in 2021 weer hebben? Nou, dat niet direct, want natuurlijk hebben we een heel ander programma. Hè? Maar ik hou er wel van, kijk, dit is ook fantastische muziek. Ja. En dan 24 strijkers en die synthesizer en weet je, die lichteffecten. Ja. Dus dan zeg ik, kom ontdekken hoe modern klassiek kan zijn. En dat sluit hierbij aan. Hè? Ja, want ze gaan 1 oktober in Adenburg optreden. Ja, dan heb ik ze in 1 oktober. Oké, zullen we er ook naar het volgende filmpje kijken dan? Prima. Oké. Schitterend, hè? Nou, kun je dit even toelichten? Want nou, dit was is ook ergens in de kerk. Ja, dit is een hele mooie setting. En zo kwam ik op het idee om die bijzondere kerk in Adenburg te gebruiken. Daar zit en die is op te delen in 2 stukken. Dus het mooie oude, dat is ongeveer 1000 jaar oud. En het klassieke, om het zo maar te zeggen, dus het kerkdeel op zich. En we gaan dat concert geven in een hele mooie setting. We gaan de architectuur uitlichten van die kerk. En Altaneers Ensemble met onder andere dit werk. Dat is een Conversation with. En dan zijn we weer vertrokken. Conversation with God, hè? Ja. Ja. Goed, nou dan de tweede voorstelling. Dat is Frascati Symphonic en Petrella Lyon Ballet uit Petrella Lyon, die balletschool heeft in Axel al vele jaren, zeer professioneel en fantastische reputatie. Hij heeft veel steden in Europa, studies in Parijs, Amsterdam, Londen, Berlijn dacht ik ook nog. Maar in ieder geval dus een grootheid op dat gebied. En in samenwerking met Frascati Symphonic componeren we een concert in het Scheldetheater op 2 oktober. Die zijn nu al volop aan het repeteren, want dat zijn natuurlijk, de ene die komt uit Axel en Zeeland en de andere die komen dan uit Leuven, Brussel en omstreken. Oké. Dat doen we allemaal. Dat is niet zo evident, omdat, dus die moeten ruimte hebben, maar men is er volop mee bezig. Prachtig, hè? Ja. Geweldig. Nou, de derde voorstelling dan? Dat is in Filipijnen. En de bijzondere kerk met een heel bijzondere, zeer goede akoestiek. En dat is Jan-Willem Rozenboom, een klassiek geschoolde pianist, maar de vaste begeleider van Guus Meeuwis. Nee. Dus hij trekt met Guus Meeuwis volle stadions. Ja. PSV-stadion geweest. Ja, kijk eens aan. Maar dat is een topper. En dat is Jan-Willem Rozenboom. En die komt alleen met een Schubert-programma of Bach. Oh. Dat is nog even de vraag. Nou. En ik vind het ook, dat is improviseren. Als hij zegt van nou, ik heb meer beneiging om Bach, dan doen we Bach. Ja. Zo strikt moet het ook weer niet allemaal. Nee. Het is van belang dat er zo'n topper in ons festival deelneemt. Nou, en daar hebben we ook een film van. Mooi zo. Zullen we even kijken? Ja, graag. Een geweldig stuk, die prelude en fuga in Bes uit Das Wohltempereerd klavier van Johann Sebastian Bach natuurlijk.
Das Wohl Temperierte Klavier. Hier heb ik het boek. En dit boek is de Bijbel voor pianisten. Al die 5 vingers komen aan bod, maar het lastige zit erin dat het eerst stijgt. Dat is makkelijk. Maar dan daalt het met een toon ertussen. En als laatste weer naar boven. Er wordt mij ook wel gevraagd, wat is dan het mooiste stuk van Bach? En ik zou daar graag een antwoord op geven, maar ik kan het gewoon niet. Maar je weet bij Bach, als je er veel moeite in stopt, dan krijg je er ook veel voor terug. En daarom vind ik elke dag een beetje Bach ook zo leuk om te doen. Schitterend zeg. Bijzonder. Ja, als je er wat werk in steekt, krijg je er ook iets voor Nou terug. kijk, en weet je, die ongedwongenheid en die interactie met het publiek, dat heb ik graag. Hè, het losse karakter van muziek, dat hoeft allemaal niet zo stijfjes. Hè. De kwaliteit die staat bovenaan, dat is gewoon. Hè, maar de uitleg van de pianist, in dit geval die topper, hè, Jan-Willem Rozenboom, naar het publiek, even een toelichting en dan de werken. Ah, ja. En dan heb je alles in één. Ja. Hè. Zullen we gaan vieren dat we naar de 4e gaan? De 4e, dat is het Boeg-trio met Mathieu van Bellen. Ah, In dat prachtige kerkje in IJsendijken. En ja, Mathieu van Bellen is natuurlijk onze local hero. ja, uit En Hulst. die is Ja. al vaker in het festival geweest, ook toen hij heel jong was. Heb ik hem nog eens een keer op laten treden met het Nationaal Orkest van België. Ah, ja. En nu komt Mathieu weer in het festival. Ja, mooi hè? Jij kent hem nog als klein manneke natuurlijk. Ja. Van de basisschool, de Ja. middelbare school. Ja. Nou, er was iemand in Hulst toen die tijdens de Hulstaart, zo noemen ze dat, heel dat publiek, jongere publiek stil kreeg. En dat was Mathieu. Juist. En ook in 2014, met 200 jaar bestaan van Zeeuw-Vlaanderen, begon hij het Zeer Vlaamse volkslied. ja, geweldige Rinus. Ja. Ja. Genieten, hè? Is Ja, toch, en hè? toen hadden we nog dat concert in de Sluiskiltunnel. Oh ja. En dan had ik op een ingeving, op een gegeven moment zaten 750 stoelen bezet, 2 Ja. keer. En ik had vanwege die viering, 250 jaar Koninkrijk en Zeeuws-Vlaanderen, had ik dus het Zeeuws-Vlaamse volkslied in de brochure opgenomen. En de dag daarvoor dacht ik, sorry, als ik iedereen een keer het Zeeuws-Vlaamse volkslied kan laten zingen. En ja, wat dat betreft, ik dacht nou, ik probeer het gewoon. Dus ik zei, nou laten we dus een keer inzetten. En ik zette het in. Ik zei, maar ik ga niet zingen, maar jullie zullen het begrijpen. Ja, ja. En verdorie, dat ging 700 man ging staan. Ja. En dan, hupla, en dat is kippenvel. Ja, Dat was kippenvel. ik was erbij. Ja, oké, prima. Ja, het tochtte ook behoorlijk. Hè? Ja, dat was omdat de brug vast een skil open stond. Maar anders tocht het niet in die tunnel. Geweldig. Goed, gezellig. Zullen we naar de 5e? De 5e, dat is 9 oktober. Dat is in de Basiliek in Huls met Symfonia Rotterdam. En een toppianist. Waar ik even de naam van moet opzoeken, maar ik heb geen spiekbriefje bij me. Nou, we hebben een website. En dan kan Alright. iedereen Ja, zien. Oké, bedoel ik. Ja, en ja, dat is een prachtig concert. Ja. En dan zeker de sfeer op de Basiliek, waarvan ik hoop dat we dus van die 1,5 meter afgaan. En dat er meer bezoekers binnenkomen, want dat is ook nog een factor. Ja. Maar toch even corona. Hoe heb je het geregeld? Jullie hebben ook een deskundige aan boord. Ja, we begrijp ik? hebben een veiligheidsdeskundige en een preventieadviseur. Die hebben dus op alle concerten zijn die aanwezig. We hebben een vrijwilligersteam van 14, 16 mensen. En die zijn per concert geïnstrueerd. Iedere situatie is anders. De looplijnen, de preventieve maatregelen. En wat we nu doen, dat is net als overal. Dus we scannen de QR-codes. Oh ja. En wat er dan aan de orde is, dat pikken we dan op. Hè. Ja. Dus we gaan niet te veel voorwerk doen. Iedereen... Ik zeg ook wel eens, in de supermarkt is het onveiliger en minder preventie dan dat je dus naar het concert komt van het Festival Zeeuws-Vlaanderen, want dan hebben we dus alle afstand. Maar nogmaals, ik hoop dat die 1,5 meter eraf gaat, want dan kan de zaalcapaciteit op. Ja, Dan klopt het ook een beetje meer met de verhouding tot de kosten en de recettes. oké. Nee? Prima. Nou, dan de 6e. voorstelling. Dat is de 10e, dat is Il Gardellino in Groede. Dus je ziet, we gaan Hulst en dan gaan we naar Groede. Il Gardellino, een top barokorkest van 12 muzici en een paar solisten. Sopraan en dan klaversymbol en een harp. Oké. Solist. Zeg even de aanvangstijden, die kunnen ze allemaal vinden, maar is ja. dat de meeste 's middags of 's avonds? Nee,
normaal, dus de weekenden, dan is het op 8 uur 's avonds. En op de zondagmiddagen is het om 3 uur 's middags. Ah, ja. Goed, we gaan naar de volgende. Dus even denken, dan gaan we naar het Nationaal Orkest van België. En die komt dan in het Scheldetheater. En welke is de datum? Die datum is 15 oktober. Ah ja. En dat is 75 muzici met een prachtig programma. En daar hebben we dus ook volume nodig. Ook weer dat podium van het Scheldetheater. Het is niet zo evident om overal 75 muzici neer te zetten. Nee. Kijk, het Symfonie Rotterdam die is nu op 50. Dat is weer prachtig. We hebben er ook 75, 80 gehad in de basiliek. Maar in deze 75, Nationaal Orkest van België, 15 oktober, Scheldetheater. Oké. Dan de 8e, als ik goed geteld heb. Dan hebben we het Notos Quartet. Dat is een top Duits kwartet. Oké, ja, kwartet. En die gaan we weer terug naar de basiliek en Hulst. Ah. Puur voor die sfeer. Kijk, ik moet een goede verdeling maken over de regio. Maar puur voor de sfeer, voor dat kwartet, gaan we naar het De basiliek in Hulst. Ja. En dan last but not least. Dat is op een woensdagavond, uitzonderlijk, omdat het zo past. Dat is Casco Phil. Datum? En Casco Phil, dat is 20 oktober. Dat is een slotconcert. Ah ja. Terug naar het Scheldetheater. Ah ja. Ook weer voor volume en ook voor de entourage en ook de catering, dus de gasten, genodigde sponsors. Want kijk, zoals ik al zei, het festival dat wordt gedragen door een subsidie van de 3 gemeentes in de provincie, maar ook door een flink aantal sponsors. Ah ja. En als we die niet hadden, dan is er geen festival. Ja. En de vrijwilligers. Hè? En de vrijwilligers uiteraard. Maar we spannen ons allemaal in, maar dan moet het vandaan komen. En zeker als je natuurlijk beperkingen hebt, dan staan de kosten ten opzichte van de baten, ja, die kan je niet dragen. Nee. Goed, nou, dan hebben we alles de revue laten passeren. Ja. Heb jij nog een laatste woord voor de afsluiting? Nou, ik zou zeggen, neem de gelegenheid te baat om naar het Festival Zeeuws-Vlaanderen te komen. We hebben prachtige concerten, kom voor de sfeer, kom ontdekken hoe modern klassiek kan zijn, zeg ik dan maar. En het zijn allemaal topmuzici. Ja. Je moet er niet van naar de Randstad. We hebben ze hier naast de deur en kom gewoon genieten. En de prijzen zijn billig. Nou, dan wens ik jullie veel vleugels toe. Ja, hartelijk dank. Ja, hartelijk dank dat je geweest bent. En tot ziens op de concerten. Ja, dat gaan we doen. Ja. En ik ga nu de kijkers bedanken. Nou, beste mensen, dit was weer een uiteenzetting van Rinus Meesen over het Festival van Zeeuws-Vlaanderen 2021. Rinus, de vorige keer hebben we erop geproost. Laten we dat nou ook maar weer doen. Ja, hè? nou. Proost en succes. Het is heel hè? transparant. Ja. Proost.